Yes! Oké, ik heb mijn mooiste glitterjasje uit de kast getrokken, want vandaag is het feest. Ik ben namelijk gisteren een jaar sunshine. Ik heb gisteren mijn 52ste feedback ingeleverd bij Paula. Dat moet je elke week doen. Lever je feedback in, zodat je je progressielijn zeg maar ziet. En gisteren was mijn 52ste feedback. En waarom is dat zo bijzonder? Omdat ik dus nu een jaar bezig ben en ik heb zoveel mogen bereiken in dat jaar. Zo heb ik problemen kunnen oplossen. Ik had echt problemen in mijn lichaam. Dingen functioneerden gewoon niet naar behoren. Zoals mijn buik. Ik had elke dag buikpijn. Best wel heftige buikpijn. Ik had heel veel last van mijn knieën tijdens bepaalde oefeningen die ik deed. Ik kon bijvoorbeeld niet squatten of ik kon geen hip thruster doen. Nou, dat kan ik nu allemaal wel. Mede dankzij Paula. Paula is zo oplossingsgericht, maar vooral zo betrokken. En dankzij haar betrokkenheid, haar oplossingsgerichtheid, haar echt meedenken met mij en het samen doen, zijn we achter dingen gekomen en hebben we dingen kunnen oplossen. Ook dankzij haar netwerk, haar man Frank, ik ook heel erg dankbaar voor. Want samen hebben we dingen echt opgelost. En dat is heel fijn, want daardoor voel ik me echt fitter. En niet alleen lichamelijk, want dat werkt ook mentaal door. Dus ook mentaal fitter. Daarnaast ben ik 15,7 kilo vetmassa kwijt. Nou, moet je eens even beseffen. Als je dat in een frituurpan flikkert, hoeveel friet je daarvan kan bakken. Best wel veel. Mag je van mij allemaal opeten, als het binnen je macro's past. Want die heb ik ook geleerd. Ik heb zoveel geleerd over voeding, over mindset, over training. En deze informatie is zo... is gewoon goud waard. Is echt heel waardevol. Want daardoor weet ik gewoon zelf aan welke knop ik moet draaien. Als mijn gewicht even stagneert, of als die stijgt, of als die gewoon gek doet. Ik snap mijn lichaam nu ook steeds beter. En dat is gewoon heel fijn. Het is heel fijn om op deze manier te kunnen leven en om dat allemaal geleerd te hebben het afgelopen jaar. Maar het allerbelangrijkste is dat ik echt maar een stralende glimlach op mijn gezicht heb. Een jaar geleden was die nogal dof. Ik glimlachte echt wel, want ik hou van lachen. Ik hou van ook positief in het leven staan en gewoon blij zijn. Maar als ik dan kijk naar die glimlach van toen en nu, is die wel drastisch veranderd. Hij straalt weer. En Paul, ik ben je zo ongelooflijk dankbaar voor alles. Dat weet je ook wel, maar toch via deze weg ook. Echt dankjewel, dankjewel, dankjewel dat ik jouw sunshine mag zijn. Dankjewel dat je wat je allemaal voor me hebt gedaan. Ik kan niet wachten om met je verder te gaan, om de puzzel weer verder te leggen. We hebben nog veel doelen in het vooruitzicht. En ik ben je echt dankbaar. Je bent echt, voor mij ben je echt de beste coach in de wereld. En iedereen kan ik jou als coach gewoon gunnen. Ik kan het gewoon iedereen adviseren. En dat spreek ik echt oprecht vanuit mijn hart. Want dit is voor mij echt een van de beste beslissingen in mijn leven geweest. Om dit traject in te gaan, dit te starten. Het grootste cadeau voor mezelf. Serieus. Dankjewel, Paul. Dankjewel.